like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. Alle duikers, springers en toeschouwers klaar. Ik heb het idee dat volgens mij toch iedereen gaat proberen om met 40 man op een hele kleine stukje strand te komen te staan. Hé, hey, afsteken! Die heb je net niet gedaan! Wat zeg je? Deze middag zeg maar deze Ja, ik vond het leukste vooral rennen en toen struikelde ik. En was het koud? Ja, heel erg. Oh, hoe had je je voorbereid op deze nieuwjaarsduik? Nou, ik had me niet voorbereid, maar ik heb het al 2 jaar gedaan. En ja, ik wou het nog een keer doen. Vond je het koud vanmiddag? Ja, heel erg. Had je al eens eerder meegedaan? Ja. En hoe had je je voorbereid op deze nieuwjaarsduik? Nou, niet echt. Ja, gewoon heel. Ik had mijn warmte gewoon echt aan. Was je gisteravond extra vroeg naar bed gegaan of niet? Nee. Dat hoort niet, hè, bij oud en nieuw. Nee. Ik vond het wel lekker. Maar nu lekker bakjettensoep erbij? Ja, zeker. En hoe was je nieuwjaarsduik vanochtend? Ja, ontzettend leuk. Want ten eerste, ik zit ook in een organisatie. Ik vond het onwijs leuk dat zoveel mensen zijn gekomen. We hebben natuurlijk best wel wat aandacht ook aan besteed. En dan komt het moment van de opwarming. Dat je denkt, oh, nou mag ik eindelijk. En de wind die werd wel wat frisser. Dus dan ben ik er altijd wel een beetje benieuwd naar hoe is het met water. Maar ja, weet je zit zo vol adrenaline. Dus je gaat dat water in. En je voelt ergens wel die kou. Maar het is zo gaaf om te doen. Dus nee, dat was superleuk. Ja. Ja, en je ging niet zomaar het water. Erin, hè? Vorig jaar hadden we zo'n gek badpak, van een ouderwets badpak geregeld. Dat is iets van, ja, dit jaar moeten we gewoon weer even iets geks doen. Dus vandaar deze pakken. Ik hoor dat je het dus niet voor het eerste jaar doet. Hoeveelste jaar is het dat je het doet? Het is voor mij de 2e keer, maar het wordt al wel langer georganiseerd. Ja. Ik heb eerst ook gewoon net zoals die mensen allemaal aan de dijk ook staan kijken. Ja, weet je, en dan zegt iemand, joh, doe eens mee. En vandaar. En het is ontzettend leuk, doe volgend jaar weer mee. En vonden jullie het koud in het water? Nou, het is meer als je erin gaat, dan voel je eigenlijk niks meer. Dan ren je gewoon erin en dan ben je er weer terug uit. En dan, ja, is het ook klaar. Ben je even heel snel onder gegaan of heb je ook even een paar slagen gezwommen? Nou, het was weer, ik ging erin en een man naast mij, die spetterde zo hard dat ik helemaal onder water ging. Dus. Ah. En jij dan? Ja, ik vond het ook wel leuk. Alleen, ja, het blijft altijd wel leuk om het gewoon te doen. En ik doe het voor de eerste keer. Dus. En vond je het meevallen de kou of zeg je hoe nooit meer? Nou, ik vind het wel leuk om nog wel eens een keer te doen. En jij? Ja, ik doe volgend jaar weer mee. Volgend jaar weer, hè? Ja. Ja, denk het wel.